camera loopt. Ja, de vraag was, wat is de bedoeling van het pilotproject pendelbussen? Nou, de bedoeling is van de pendelbussen dat we de mensen in de verschillende straten nu ophalen. U weet dat toen de minister Miranda DC was, hij ook al was gestart met deze pilot. Maar het is om de een of andere manier is het verkeerd gelopen, waardoor we dus conflicten kregen met de normale bussen die hier staan op Lelydorp en de pendelbussen, omdat ze vinden dat ze hun passagiers afromen. Wat we nu doen, we laten de pendels daadwerkelijk nu rijden met een vergunning in de verschillende wegen van Para. Ze halen de mensen op, leveren ze af op de hoofdweg en ze worden afgehaald door de verschillende bussen die doorrijden naar de stad op dit moment. Ja. Wat voor voortraject is geweest? Wat is vooraf gegaan aan deze launch vandaag? Nou, wat we hebben gedaan, we hebben allereerst natuurlijk de structuren van Para hebben we bij elkaar gebracht, de DC, de RS, de DR's en de assembleeleden. En we hebben met ze gebrainstormd om aan te geven van kijk, dit zijn de problemen, dit zijn de pijnpunten, hoe denken jullie het op te lossen? En zij zijn gekomen met routes, omdat wie kan Para beter kennen dan de Paraan zelf. Ik zit op een hoofdkantoor en ik zou dan die route niet kunnen bepalen voor de Paranen. Dus wij hebben gedacht, laten we het door Paranen laten doen, door de structuren, dat is de eigen ding. En dat hebben we gedaan en op een bepaald moment hebben we dan vergaderd met alle actoren. En we zijn dan gekomen tot een bepaalde prijs, een bepaalde route. En vandaag starten we. Zijn deze routes en de tarieven ook doorgepraat met de pendelbuschauffeurs? De routes zijn besproken. We hebben het ook gedaan tijdens de hoorzittingen. De mensen waren ook daar, de chauffeurs. En ze hebben dan de informatie gehad van onze onderdirecteur, de heer Amoida. En die heeft alles uitgelegd in het kader van onze pilot. Wat de prijzen betreft waren er toch wel enkele pijnpunten. Ik heb dat vrijdagmiddag laat besproken met de minister. En we hebben geen kans gehad om de mensen te bellen, de chauffeurs. Maar we zijn nu drukdoende om alles in orde te maken. U weet wel, wanneer je start met iets nieuws zijn er altijd angels hier en daar. Maar door zelf op de plek aanwezig te zijn, op de route met de mensen bezig te zijn, denk ik wel dat we het probleem oplossen. Ja. Als alles goed verloopt, dus met het pilotproject, waarbij dus een aanvoer is vanuit de binnenwegen naar de hoofdweg en dan naar Lelydorp, wat is dan het natraject? Wel kijk, het was in principe de bedoeling dat we dus de bussen niet verder zouden laten rijden dan Lelydorp en dan zouden we een PL kunnen pakken naar de stad. Dat was ons plan. Maar vanwege de druk die we kregen vanuit Lelydorp, moesten we, voordat wij dus onze infrastructuur in orde hadden gemaakt en alles daarbij horende, moesten we komen met een noodoplossing. En dit is dan een noodoplossing waarmee we bezig zijn. Vooralsnog rijden die bussen naar de stad. Maar op heel kort termijn, dan gaan ze ook de instructie krijgen, ze weten het al. Maar wanneer we daadwerkelijk daarmee starten, dat horen ze binnenkort. We hebben ook een probleem hier, zoals u ziet, met de taxis. Hier is een standplaats voor de bussen. Zoals u daar ziet, de bussen staan op straat, terwijl ze hier moeten staan. En de taxis moeten dan aangemaand worden om dan ook de plek te verlaten, want ze zijn allemaal hier illegaal. Het is een standplaats van TCT. Je snapt, een gedoogd beleid, migwenti, maar op een bepaald moment, als je bezig bent met ordening, zal ook dat aangepakt moeten worden. De politie is al hier en we gaan ze dan aanmanen om dan morgen niet meer hier te staan of later op de dag. We hebben genoeg bussen die hier moeten staan, ze kunnen niet op straat blijven staan. Ja. U zegt dat er toch wel vanuit het district Para gevraagd is naar een beetje onderzoek om te komen tot die alternatieve routes en die tarieven, et cetera, et cetera. Wat zegt uw gevoel als u zo uitzet? Denkt u dat het gaat werken? Ik heb het geloof dat we dus samen het wel kunnen klaren. We hebben het niet alleen gedaan van achter mijn bureau, we hebben het samen gedaan. En ik denk dat we, wanneer we het gevoel hebben dat iets van ons is, dat we wel ervoor gaan. En ik denk en ik weet zeker dat het gaat lukken. In het begin natuurlijk ga je wat protesten hier en daar krijgen, maar dat moet je verwachten. Gaandeweg gaat iedereen begrijpen waarmee we bezig zijn. Ja. Wat is de meerwaarde van al die medewerkers van transport, wat we vandaag hier hebben gezien? Para heeft nog geen controleurs. En om na te gaan of ons project loopt, heb ik de controleurs van de stad gevraagd om ons hierbij te assisteren. Maar het ligt in de bedoeling dat we ook Paranen
als controleurs aanstellen. We gaan geen mensen uit de stad halen en naar hier brengen. De paranen gaan we hier brengen. Die moeten hier werken. Die hoeven dan niet een heleboel bussen te pakken om hun werkplek te bereiken. Dat is wat we hebben ingekaart voor hier. En dan tot slot, wat moet de bijdrage zijn van de districtscommissarissen? In dit geval districtscommissaris Hankers en DC Jurel, omdat het gaat om een route in verlenging van Wanica en Para. We hebben ook gevraagd dat ze dus een oogje in het zeil houden vanuit hun verantwoordelijkheid. Heeft DC Hankers dan de zware plicht om hier de taxis te verwijderen met de politie. En ik weet dat het heel moeilijk gaat zijn, maar we hebben geen keus daarbij. Wat DC Jurel betreft, de structuren zijn daar. Het is een project van Para. Dus hij houdt zich ook daarmee bezig. En gaat day-to-day houdt hij mij ook op de hoogte hoe zaken zijn verlopen. Als er ook pijnpunten zijn geconstateerd vanuit Para, horen wij het ook. Ja. En dan zorgen we samen voor een oplossing. Ja, maar dan toch nog een vraag dat mij binnenschiet hoor, directeur. Hier hebben we iets als een busterminal. Krijgen we ook iets op onverwachts? Als we denken dat alle pendelbussen moeten aanvoeren naar Hoofdweg Kennedyweg. Wat is het beleid daarop? We hebben, dat plan krijgt DC Jurel vandaag, zo niet morgen. We hebben het alles hebben vervat in een plan. We hebben alles besproken met hem en hij heeft ons zelf aangewezen waar we een terminal kunnen plaatsen. U kent de financiële situatie in China, we zijn nog niet zo ver, maar het plan moet verder. Al moeten ze gewoon daar in de zon staan, de ruimte wordt klaargemaakt en de bussen gaan daar staan. We kunnen het nog geen terminal noemen, we kunnen het een busstandplaats noemen. Ja. Heeft u ook een idee hoe lang het pilotproject gaat duren? We hebben het uitgetrokken voor 3 maanden. Dank u wel. We gaan dus na een maand evalueren, bijschaven. En na 3 maanden, als het lukt, dan gaan we over naar een ander district. Dank u wel. Graag gedaan. Goeiedag.